De vaccinatie voor 63 en 64-jarigen is vrijdag goed verlopen. De ruim 800 prikken werden in het Kerkenbuske in Helden gezet. Ja, we zijn vandaag begonnen met de 3 en 64-jarigen, allemaal uitgenodigd in tijdsblokken, dus ze komen gereguleerd naar binnen. Veel met de fiets, die oproep is gedaan en ja, iedereen komt ook inderdaad zoveel mogelijk met de fiets en te voet, geweldig. Ja, een beetje een nieuwe vaccinatieronde die voor ons ook heel spannend is vanwege het kwartier wachten naderhand. Loopt het eigenlijk hartstikke goed. Ja. Vooraan in ontvangst een arts om te kijken of iedereen goed in aanmerking komt voor het vaccin of dat er nog bijzonderheden zijn. We hebben geprobeerd de eigen arts dan ook in de ontvangst te zetten. Dat is prettig voor mensen en dat schakelt snel. En vanuit die ontvangst voor hier in het Kerkenbuske, jullie zullen het zo wel zien, worden ze hier in deze ruimte binnengeleid waar nu 8 man zitten te prikken. We centraal achter mij een tafel hebben waar de vaccins worden voorbereid. En als je doorloopt door de ruimte hebben we nog een wachtruimte gecreëerd waar die mensen dus een kwartier moeten wachten zoals eerder al besproken, ook in het vaccinatiejournaal. En van daaruit kunnen ze weer naar buiten het weekend in. Omdat artsen en assistenten nodig waren op de priklocatie, was de huisartsenpraktijk alleen bereikbaar voor spoedgevallen. Artsen riepen eerder op om met de fiets te komen en makkelijke kleding te dragen. Ja, we hebben heel veel mensen opgeroepen. Een aantal daarvan die zijn waarschijnlijk al gevaccineerd door werkgever of in de zorg wonend. Een aantal kunnen omdat ze ziek zijn of andere redenen hebben niet komen. Daar hebben we ook een inhaalmoment voor. Dus die hoeven niet te panikeren, die kunnen even bellen. Maar het loopt gewoon lekker door. Het is per praktijk ingedeeld. Het aardige daarvan is dat de eigen dokter in de tijdslot dat zijn of haar patiënten komen, de mensen verwelkomt. En eventjes doorneemt of er nog medische problemen zijn. Dat is altijd iets bekends. Het is goed voor de mensen om even een bekend gezicht te zien. En worden daarna door een van onze assistenten doorgeleid naar de prikplek. Dus het loopt eigenlijk prima door. Ja. En we zitten met die verplichte wachttijd, waardoor het heel gespreid is uitgenodigd. Anders dan bij de griepspuiten, waarbij we veel mensen tegelijk oproepen, omdat iedereen achter elkaar door kan schuifelen. Dat is nu wat anders. Daarom oogt het heel rustig. Maar als we naar de eerste uren kijken, we hebben een grove schatting gemaakt, zien we dat er in ieder geval zeker 3/4 van de mensen die we opgeroepen hebben ook langskomen. Dus dat valt ons zeker mee. Of, dat was wat we hoopten. Hè. We willen een hoge opkomst. En dat lijkt vooralsnog, ondanks de relatieve rust achter ons, lijkt dat wel te zijn. 28 mei is de tweede ronde, dus over 3 maanden. In die maanden bouwen de mensen wel een immuniteit op. Hè. Na 1-2 weken begint dat al en dat wordt alleen maar beter naarmate de tijd vordert. En de echte boost, de tweede prik, die is 28 mei. Eigenlijk precies dezelfde locatie. Precies dezelfde organisatie, dus mensen weten wat ze te wachten staat, dat ze onbezorgd en met alle coronaregels in acht nemend hier rustig hun vaccinatie kunnen komen halen. In de update van zaterdag meer over de vaccinaties tegen het coronavirus.